Vandaag behandeling, gruwelijke moordzaak. Het was we hebben helaas te maken met verschillende moorden op Curaçao, maar dit was een moordzaak die tot veel afgrijzen zorgde. Op 18 juni vorig jaar werd bij Playa Canoa het lichaam van een zwaar toegetakelde man gevonden. Na onderzoek bleek dat de man in zijn slaap door zijn vrouw is vermoord met meerdere messteken. En daarna heeft de vrouw met haar zoon de man in de auto geplaatst en daarna het lichaam in Playa Canoa gedumpt. De man, de zoon van 27, liet eerst weten dat hij verantwoordelijk was. Nu zegt hij, nee, het is allemaal mijn moeder die het heeft gedaan. Ik heb alleen maar geholpen met het plaatsen van het lichaam in de auto. Zijn moeder geeft ook toe dat zij alles gedaan heeft. Ze wil dat de jongeman in afwachting van de rest van de rechtszaak naar huis mag om te zorgen voor zijn jongste zus. Dat heeft de rechter niet toegestaan. De zaak wordt nu verder behandeld, maar het is vooral de gruwelijkheid waarbij een man in zijn slaap op zo'n manier vermoord is die tot veel